Alles is mogelijk, door Costa possible. Blijf positief, queda positivo, maak je geen zorgen. No worry, bo. Ga zo door, Sigi Asina. Blijf sterk, queda fuerte. Geef niet op, no entrega. Wees trots op jezelf. Ta orgulloso die bomes. Vandaag is jouw dag. Oude tabodia, je verdient het beste. Bomerese emio. Je bent op de goede weg, bota arriba e camina correcto. Blijf jezelf, queda bomes. Neem de tijd, doe maar bo tempo. Je bent niet alleen, bonota bozo. Je gaat dit winnen, Bolo, Ghana en Zaki. Je bent belangrijk, bota importante. Je hebt dit verdiend, boha merese Zaki. Blijf vooruit, gaan Sigi Badilanti. Je gaat vooruit, bota Badilanti. Laat het los, laat het bij. Elke dag is een nieuwe kans. Doe die dan, een opportuniteit.